Hoe zit het nou met die kroren, Willem? Is dat nou een grut ding of zit u een beetje te neppen? Het is een heel liedje. Het is een echte kroren. Een bennenkroren. Zo'n bennenkroren. En zo'n plastic dingetje. Ja, absoluut. Maar hij doet het volgens mij wel aardig goed. Nee, maar ze komen die ook net in de auto kwijt. Dus nee, precies. Ja, maar we rennen nog door de buurt hier van Adrie. Het ziet je de pompelblad. Hinke, hoe is het? Goed. Al krootjes. Hij was jij er mij die onder de Zuid-actie? Nee, u zei het wel trouwens, maar die hier een grutten. Nou, blijf even staan. We bellen je aan gewoon hoor. Kun je het skillen? Je zit trouwens, ik zeg hier even zien. Daar verderop, ik weet dat die opvallen is. Ik zeg daar, volgens mij zit er een auto met plantjes en een kofferbak hier. Misschien moeten we daar aan even bellen. Oh, dan is ik er even tussen. Zet even de kroordendels was. Ja. Ja. Minder ben ik? Ja, dan moment op de kun je het skillen. Ja. Ik de boel op. Ah, dat is een boer, die moet al even uitlezen. Ja. Van waar haast nog weer uitnodigen. Henke, we doen net voor niks een Zutelactie. Vertel hem, dit is net in de eerste bundel. Nee, mijn eerste bundel weer 4 wielen, lang omlet. Dat weer mijn debuut. Bundel is met mijn foto's en mijn gedichten. En dit is meer gericht op gedichten. En gaandeweg dit proces, toen dacht ik van, hé, dat lijkt zo vol van uw huid. Dus hij had iets fjouwbondels uit jong. Hoe heet die huid? Sipke Veenstra van Grip. Ja, nou, redelijk bekend, maar dan weten we even hoe we het hebben. Ja. En ja, je komt 2 werelden bij elkaar dus. Ja, zo is het wel niet meer. Ik kan me daarmee wel heel wat op een halt stellen. Het is dan makkelijker om iets van diezelfde te doen. Want ik ga gewoon zelf al je proefbundels maken. Want ik vond dat ik het werk van u zei. Maar dat voor mij combineerde voor mij. Dat de essentie eruit kwam. Altijd nog eens de blieden, het wrakselen met leer muziekje om je met verdriet, het verlies. Dus om die 2 werelden wat bij me te brengen. Toen kwam ik er achteraan. Dat u zei en ik toch meer op mijn koliekje. Want ik kan me best verzetten in de Friese taal. Maar ik zie u zei, ja. Dus in dit proces ben ik eigenlijk meer uw weer ingang als persoon. Want ik had hem vroeger best mist als fysiek, maar ik dat uw weer alleen met zijn eigen ding doen. Dat had ik wel wat kwijt. Te vol in eigen bubbel, zoals het nou zeggen. Ja. En daardoor vond ik dat uw mem te volle voor alles opdraaide. Maar gaandeweg dit snap ik meer van zijn achtergrond. Hij weet nog maar een jongetje toen zijn mem verstoren is. Dus er is zoveel dingen. En ik vond in het midden dat mijn broer een podium verzinnen hier. Dus is dit 1 foto in, die is van de Skats. Johannes, hè? Johannes Skats, die 2 de muzikant en die is 2 vrienden verstaan. Die krijgt een middenpagina. Dus ik krijg beide van mij aan het podium. En ik ga wel in beide zijn in dit groep 6 man. 1 keer, ja, ook wel wat door dan doe ik eigen werk. Maar ik ga dit zo mooi voelen en er is ik ben zo vol de diepte ingang. Waardoor ik meer snap van mijn eigen achtergrond, van uw site, maar ik ben van mezelf. Ben ik dichter bij mezelf kan. Prachtig benoemd. Hij stiert op vak op mijn foto was toe ons in hoor is. Hij en ik zitten er op vastzijde. Hoe hast dat Hoe hast het combineerd die gedichten? Hast je zijn gedichten verloren of hast je zijn gedichten gepubliceerd naast die van diezelf? Er waren een paar die waren net al maken terug en dat is linker soep, ja, als die daarmee aan de hand. Ja. Want dan zit er zwaar in nooit werk om te houden. En met alle respect, maar daar ga ik dan wat stiepen van mijn zoon. Ik ben gewoon op de site, ik ga maar om peerregeltjes. Maar die ga ik al maken, dus die bij mij werd een fjouwe naaien in. En vierde wie het werk van uw site, ja, neem het een bloemlezing. Maar dan was steeds, ik ga altijd ook iets op Facebook zetten, ik ga een pagina voor uw site, dan die ik nooit de lieve erbij. Want uw site is wel van geloof. Ja. En die liet ik er altijd. Maar die ga ik er nou in een bundel stappen. Ik denk, dat is echt uw site. Ja. En dan weer je nest voor mij. Het is een heel gepuzzel, ja. Het is een puzzelbundel geworden. Dat ik dacht, oh my god. Maar het is toch zo, de essentie komt erin. Ik al ga ik net God erbij halen. Maar ik mijn leeuwen. En dus wordt het echt letterlijk 2 wereld bij elkaar. Pak de kroren, zijn wij daar, eens even... los. Ja, ga ik los met die enorme... Heerlijk. Wat de peppers is. Ik weet even niet dat ik dit echt hè. Even zien, noem maar. Je zit hier even zien, je maar om hoeken. Mooi budget trouwens, hè, die A3 Wennet. Ja, lekker rustig hier. Goed. Zullen we hier om de hoek? Ja, je zit een bandje, hier gaan we heen. Volgens mij moet je wel mis thuis werken. Ja. We doen het echt op een gok, dames en heren. Want wij moeten er echt een Zutelactie voor mij. Ja, dit is echt. Dit is het echte werk, even meer, nee. Doe de kroren vast, zal ik even een bellen? Ja. Nou, op de achtergrond Jerk en bellen. Wie zullen we eens even zien? Ik hoop dat er een... Ja, dit maakt wel jullie kofferbak, of? Je liet je net nou met een kofferbak met planten. Ja, misschien ken dat in dit dorp, hè? Ja. Met hele brave mensen, ja. Adrie wend je er leuk. Oh, daar komt hij aan. Een mevrouw, komt hij aan. Wacht even. Goedemiddag. Oh, goedemorgen. Middag. Maar waar hebben we het genoegen? Met Ellen. Mij even storen. Jazeker, dat mag. Dit is Hinke en die had een dichtbundelskreun. Daar zit werk van haar heid
in combineert met haar eigen werk. Ja. En wij doen een beetje een alternatieve suikelactie. Oké, wat leuk. Ja, dat ken ik. Gaan die wel zo'n onderdoor, hoor of net? Nee, dat niet. Ja, wel van de Suttelactie. Maar gewoon met boeken. Wij gaan je net opdringen om het te keepien. Dat vinden we te flauw. Maar wij wonen graag, of wij wonen even 2 minuten voor jou tijd stellen. Dat Henk even een mooi gedicht voor jou voordraagt. Mij dat wel? Ja, dat mag. Ja, leuk. Zit ik nou als bronnen? Ja? Oké, zinderskind wordt op. Maar even wat zast in, hè? Het heet Lapkes van verdraagzaamheid. De boezen van de mantel der liefde poel je uit. Lapkes van verdraagzaamheid. Lize skriemende squorren het zwaaien op. Lina had een vers bieten in fjorringen siem. Een dekmantel om diepe woen net onder de eiljag te brengen. Woen als raffelige vitrage, zwaaiend van beslijne ruten. Somtijden als een jok op de schouders. Eens te zwier om levenslang mij te tagen. Zonder betingst wordt de prijs van leefnaam. Ja, voor mooi. Ja, mooi. Ook wel van deze tijd eigenlijk. Adrie, sloop je net alles. Sorry. Sorry, Ellie. Mag het Adrie is achter zijn oren. Die had ik vregen om even een filmpje van u te maken. Maar die, sorry hè, voor Adrie. Ken hem. Nogmaals, je moet zelf maar eens even denken uit je met de keepje willen. Maar dit weer in ieder geval een mooi gedicht van Henke. Maar u zei, Zuidlaks, je krijgt een mooie folder van u. Oké, leuk. Heid en ik. Heid en ik, ja. Lees je wel eens Nou, soms. Ja. boeken of het oors? Nou, dan meestal inderdaad gedichten of kleine krantenartikeltjes of dat soort dingetjes. Ja, dat wel. Maar geen echt boeken. Ik kan het wel hoor. Nou, ik ben niet Fries van oorsprong. Ja, wel van oorsprong Fries, maar praat geen Fries, laat het zo zeggen. Nou, dat goed. We zijn tweetalig hier in deze Ja, provincie. dat kan heel goed. Maar ik vond het wel heel mooi dat wij een Fries gedicht aan jou presenteren mochten. Dus leuk. bedankt voor de tijd. Nou, hebben we hier een tip. Kind dat hier, de kofferbak hier met plantjes. Ja, we wonen in Lippenhuizen, hè? En daar is het veilig. Dat kan. Maar die moet aan de tuin nog in of net? Dat moet zo meteen de tuin nog in. Je gaat nog wat te doen. Ja, ik heb nog wat te doen. Zeker weten. Dank u wel. Is het weer ook voor, hè? Ja, zo absoluut, is het. ja. Goed. Nou, succes. Leuk. Ja, prima. Dank u wel. Hoi. Henke, wij gaan weer verder. Ja, een beetje verder. Wow, even de corona draaien. Een goede